fire is gevaarlijk, wordt dan maken dan. Van daar wordt dan fire. Als no fire. Lagi nomu mati nambah kelak ayam itu anjek. Lembah sok pokoknya boy. Watch my gunfire zone a lighters, fire zone a lighters. Yeah. Watch my gunfire zone a lighters, fire zone a lighters. Yeah. Watch magnet vieren aan die brand, oh ja, vieren aan die brand, oh ja, vieren aan die brand. Watch my gunfire zone a lighters, fire zone a lighters. Allemaal doen het alle dag. Alles wijs vanuit 10 wat die mensen zo zong. Te veel van je kan water opbrengen. Supportieve oos, iemand zegt het Samsung. Save voor je ma, dat is een boot laat dang. Save je pa, kan het doodkoot drang. Ja, die game was allemaal bij die klaarboys on. Klaar met die game, laat die party begin. Oos op je veld en is maken aan. Ons staan samen als een span. We zijn oos wat die wees kameran. Dala bigos wie zij kan. Vim no verloren bij mijn span. Dala pero wie zij kan. We are no Nino, maak het aan. Watch my gunfire zone a lighters, fire zone a lighters. Yeah. Watch my gunfire zone a lighters, fire zone a lighters. Yeah. Watch magnet vieren aan die brand, oh ja, vieren aan die brand, oh ja, vieren aan die brand. Watch my gunfire zone a lighters, fire zone a lighters. Kan die brandweer lopen. Kan je die in die vier gaan geblust. En dat was verkeerd. Die waterspannen zijn er. Claymont, conditie, de sierwater, conditie. En botervier doet maken. Ik wil niet. Wat botervier zijn mannen doen, wat botervier zijn mannen drank, wat botervier zijn mannen nou eet. Van die botervier is nou onfeil. Het is net fire. Is 5 of niks, groen en geel. Sinds kopie machine en geel. Hallo Italie. Is boot la fire. Ja, is kopie machine. Sinds kopie machine. Aan die brand, groen en geel, dus boot la man. Van 1 tot 15 aan die brand. Pas op voor 5 en dan kom mij aan. Drop wel kou en doen het man. 5 of niks zoals Vitos kan. 5 of niks zoals Vitos kan. 5 of niks zoals Vitos kan. Soporta los Vitos can soporta, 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 los Vitos can. Ali por la fire. Wordt dan maken dan. Isang putla upupos na hotdog man. Shout out to the C-Spun, fire zone like this, fire zone like this, fire zone like this.